Ik ben te gast bij het biologisch melkgeitenbedrijf en zorgboerderij van Maurice en Clémence Désert in Hulsberg. Een mooi voorbeeld van ondernemerschap dat verder kijkt dan alleen productie en waar zorg, natuur en samenleving samenkomen. Als LTB hechten we veel waarde aan deze vorm van landbouw. De afgelopen maanden hebben we daarom de samenwerking met Biologisch Limburg verder versterkt en zetten we nadrukkelijker in op multifunctionele landbouw. Want bedrijven zoals dit laten zien hoe landbouw bijdraagt aan de vitaliteit en verbinding en toekomstperspectief biedt voor deze regio. De afgelopen maanden hebben we intensief input geleverd voor Limburgs offensief stikstof, het LOS. Daarover hebben we uitgebreid met jullie gecommuniceerd. Kort en bondig, het LOS in de nieuwe versie maakt de uitdagingen niet kleiner, maar wel realistischer. Het zwaartepunt zit nu in de uitwerking in de gebiedsprocessen. Maatwerk dus, met een tot op zekere hoogte vrijwillig karakter. Wat het concreet gaat betekenen, zien we de komende tijd in de praktijk, als de plannen in de verschillende gebieden worden uitgewerkt. Het LOS staat dan daarbij niet op zichzelf. De provincie werkt tegelijkertijd aan de provinciale omgevingsvisie en de omgevingsverordening. Die bepalen straks hoe ruimte, natuur en landbouw zich tot elkaar verhouden. Alles grijpt dus in elkaar. Wat in het LOS wordt bedacht, moet ook ruimtelijk en juridisch kunnen landen. Alleen dan kunnen ondernemers vooruit, met duidelijkheid over wat wel kan, in plaats van alleen wat niet mag. Haalbaar, betaalbaar, realistisch en met echt perspectief voor de blijvers. Op zondag 31 augustus vierden we in Roermond een prachtige oogstdankviering. Met ruim 300 leden stonden we stil bij wat het boerenland ons heeft gegeven en werd ons nieuwe LTB-vaandel ingewijd door bisschop Van den Hout. Een bijzonder moment van trots en verbondenheid. Daarna volgde de allereerste LTB-familiedag op het binnenplein van ons mooie kantoor in de binnenstad van Roermond. Meer dan 400 bezoekers genoten van gezelligheid, muziek, lekker eten en activiteiten voor jong en oud. Een dag vol samenhorigheid. Precies zoals de LTB bedoeld is. Samen sterk. Als LTB zetten we ons samen met andere organisaties in voor eerlijke en feitelijke beeldvorming over onze sector. Daarom hebben we het meldpunt Foute Feiten gelanceerd. Een centraal punt waar iedereen misleidende of onjuiste informatie over de landbouw kan melden. Zo kunnen we samen zorgen dat de juiste feiten de aandacht krijgen die ze verdienen en dat ons verhaal eerlijk wordt verteld. Een mooi voorbeeld van hoe we jongeren betrekken bij onze sector vond plaats in Horst. Daar kregen ruim 325 brugklassers van het Dendron College landbouwles van de LTB. Educatieboeren en mensen uit de sector. De leerlingen leerden over de Limburgse landbouw en over verkeersveiligheid rondom grote landbouwvoertuigen. Met de boodschap: zie je mij, dan zie ik jou. Zo bouwen we samen aan meer begrip, respect en veiligheid tussen boeren en burgers. Met diepe waardering heeft de LTB Mark Kronen postuum benoemd tot erelid. Mark heeft met zijn kennis, visie en menselijkheid enorm veel betekend voor onze sector en voor de gemeenschap. Tijdens een bijeenkomst bij PPO Vredepeel is er ter nagedachtenis aan hem een eik geplant. Het is een symbool van kracht, groei en duurzaamheid, precies zoals Mark zelf was. Tijdens de bijeenkomst bij Exceed in Grubbevorst kwamen ruim 60 ondernemers samen om vooruit te kijken. Daar presenteerden we het plan van aanpak voor de Agribusiness Coalitie Limburg. Een beweging die samenwerking en innovatie in onze sector wil versterken. De boodschap van de dag was helder. Alleen door samen te werken, dus van boer tot bijvoorbeeld toeleverancier, kunnen we onze positie behouden en versterken. Ook hierbij geldt, samen staan we sterk. Ook op landelijk en Europees niveau is er de afgelopen tijd veel gebeurd. Zo is er eindelijk duidelijkheid over het nieuwe GLB en de meerjarenbegroting in Brussel. Het Europees Parlement wil dat er meer geld naar landbouw gaat en dat milieuregels worden herzien. In eigen land heeft LTO richting de Tweede Kamerverkiezingen stevig ingezet op herkenbare thema's. Bestaanszekerheid voor boeren en tuinders, ruimte om te ondernemen en beleid dat werkt in de praktijk. Samen met de regionale organisaties, dus ook met de LTB, heeft LTO een duidelijk geluid laten horen in Den Haag. Verder is LTO bezig met de oprichting van een nieuwe vakgroep Volle Grondsgroenten. Daarmee krijgen telers van Volle Grondsgroenten een sterkere stem binnen LTO. En tot slot, goed nieuws op mestgebied. Renuur is eindelijk toegelaten, iets waar LTO zich jarenlang hard voor heeft gemaakt. Dat betekent dat er meer ruimte komt voor circulaire meststoffen en minder afhankelijkheid van kunstmest.
Tot slot een vooruitblik op ons jaarcongres. Onder het thema diep geworteld en sterk verankerd delen we onze nieuwe strategische visie richting 2030. Met aandacht voor veerkracht, innovatie en verbinding. Ik nodig u van harte uit om erbij te zijn, om samen te praten over de toekomst van onze sector. Graag tot donderdag 20 november in Theater d'Oranjerie in Roermond.